Moelen met Pelt, goeiedag, welkom. Welke interessante park staat er spreken voor u dan wel weer? Nou, ik kan je vertellen, het is de kerkgrootste prominentie wat voor u op bezoek komt. Neem eens wie Bert van de Weijer. Bert, van harte welkom. Chic dat ze met me wil scallen. Prachtig, leuk dat ze me gevraagd had. Allee. Hey, verzet ons erbij en we gaan dus gaan vertellen. Wat wil ze drinken? Bruisvaar, zwaarrood. Zwaarrood? Ja. Zwaarrood, dus. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Bert van de Weijer, van harte welkom. Chic dat ze hier is. Het is natuurlijk alweer even geleden, maar we willen even terug naar waar het begonnen is met Bert. Ik vermoed dat die weekje in Kerkroo had gestaan. Ik ben geboren en getogen in Kerkroo, ja. Ja, en waar ergens? Op een hoots, de Holles. Ja. Dat is, dat ja. wordt de playground van die jeugd, Ja. van de jonkheid. Dat is de Holles grens terecht aan het gebied Roduca. Ja. Tussen het centrum en Roduca, dat wordt de wijk Holles. Ja. Het wordt een beetje vuurbestemd was ze zou werden in het leven. Hè? Maar je kunt de school natuurlijk. Dan zullen ze het goed hebben gedaan. Niet kelken. Lagers, eerst de kleuterschool natuurlijk, wie gewend. Ja. En toen een lagerschool, ja. En vanaf de lagerschool, tijdens de lagerschooltijd, ja, gebruikelijk acolyt, muzzinaar acolyt, ja. Er wordt ook nog een soort roeping of had ze ook op product gezeten? Ik ga even kort, Veermont op product gezeten, ja. Oké. Maar dat is vroegtijdig beëindigd dus. De kroosverkering? Nee. Ik ben samen met Frans Wiertz, oud-bisschop. Ja. Ja. Dat was een bevriende familie. Want ik zag allemaal tegen de man van Frans, had ik tante. Dus Ja. ben ik samen naar Roduc gegaan, maar ik ga dus naar Rijnmond in de gaten dat hij het weer zou brengen wie ik. Dus denk ik, ja, trek je maar terug toe. Ja. Maar hadden we toen al Antonius Dokter bijvoorbeeld in de kerk gewoon? Ja. Toch al? Dus daar ben je door gegaan? Dan ben ik eigenlijk via, met de VK van Antonius Dokter terechtgekomen. Ja. En waarschijnlijk had ze gedacht, ja, dat van de Weijer, dat kunt er wel, want dat is slauw genoeg. Maar van hem uit was je eigenlijk een beetje vuurbestemd om notaris te worden, of niet? Nee, het ging niet. Want die papa hoorde toch, hè? Mijn papa, toen nog kandidaat-notaris natuurlijk nog. Hè. Maar mijn gedachte is allemaal geweest, ik wil eigenlijk architect worden. Oké. En ik ga nog HBSB gevolgd. Daarvoor. Ja. En wanneer komt de switch dat het toch rechten... Dat is eigenlijk, is? misschien wel een jaar voor het eindexamen HBS. Misschien een half jaar of uur. Dat ik enigszins tot de conclusie kwam, ja. Architect, ja, dan moet ze niet Hans jou werden, dat ze jouw boterham krijgen. Ja, en met notaris zou dat wel gaan. Maar de papa was dus ook intussen ook notaris benoemd, vlak voor mijn eindexamen. En toen had ik ook natuurlijk meer voeling en in de vakantietijd oefens helpen. Archief opruimen, zo gedaan worden. Maar voordat ze benoemd werd tot notaris, had ze meer zelf het geduld nodig, hè? Dat gaat niet van... Ja, dat was afstuderen. Hè. Ik ben in 67 afgestudeerd. En ben toen ook meteen op het kantoor van de pap als kandidaat-notaris begonnen. Maar ja, het enige wat ze wist, dat ze nu switcht. Ja, dan moest ze afwachten. Moest ze eigenlijk in de praktijk leren. Ja. De opleiding, de universitaire opleiding is natuurlijk goed, in Nijmegen geweest. Maar eigenlijk kunnen ze op kantoor terecht, de praktijk kent ze gaan niet. Ik had het geluk gehad dat ik dus wel regelmatige vakantietijden door kon zitten en nog eens actes goed inlezen, goed zien, dat ik het meer feeling hou. Ja. Vrienden, medestudenten. Ja. Maar op welke leeftijd ben je dan benoemd?
Ik ben in 67 begonnen door. De pap van mij is toen in 73 is toen gepensioneerd. Toen wordt het 70. En toen was ik te jong om hem te kunnen opvolgen. Want toen wordt ze benoemd naar anciëniteit. Het aantal praktijkjaren wat ze had gehad. Dat was in feite bepalend voor de Kamer van Toezicht. Die dan de notarissen voordroegen bij de minister. En toen had ik dus nog een paar jaar bij opvolger van de pap. Dat was Arthur Mures, kandidaat geweest. En in 1985 ben ik dus benoemd tot notaris in Heerlen. In Heerlen? Hè? Dat was natuurlijk nog wel zo'n ding als Raskerkreutzer. Dat was toen een... nou ja, goed. Kijk, ik word ondertussen 85, het wordt dus 42 jaar. Hè? Het is zo'n volop in de carnaval al. En BMC. Ik zou toen volop in alle mogelijke dingen. Ja. Dus ja, van dat ik toen in die periode van Wielbuk te worden afgetreden als president van de Kerkhof-Zorgverein. Ik word vicepresident. En ja, ze zaten om, du moet president worden. Ik zei, nee, ik wil niet president worden, ik moet notaris worden. Want toen wordt nog de verplichting, wettelijke verplichting, dat ze moet wonen in de plaats waar ze kantoor houdt. Dus ik zou dan eigenlijk nog heel moeten verhuizen. Ja. En het is gelukkig, begon dat toen af te zwakken. Gelukkig zit het. Maar ja, het begon af te zwakken. Dus in 1984 ben ik benoemd als opvolger van notaris Sleven. Dat was schoonvader van Karel Leusink, wat later in de kampioen geworden is. Maar ik had ben dus... dat wordt toch niet zo ganz vreemd van mij, want ik afgestudeerd in 67. Ben ik ook meteen na het afstuderen ben ik getrouwd met Gerda. En toen had voor de eerste jaren, eerste 2 jaar, in Heerlen gewoond. Oké. Dat notariaat, dat is benoemd, de hast dat gedaan tot die pensioen. Dat wil zeggen, bij een notaris is dat 70 jaar, hè? Toen was het 65 jaar. Ah, oké. In mijn periode. Oké. Ik ben in 2008 moedig ophouden. In 2009 wordt de pensioengerechte leeftijd 70. Ah, oké. Nou ja, maar dat had ze tot 70 of tot 70? Ik moest. Oké, dan moest ze. Ik moet met 65 moedig weg. Ja. Maar daarom ben ik niet eervol ontslagen. Oké. Ik ben ontslagen omdat ik gewoon. Wat moet er voor doen over denken? Maar goed, in feite verzint nu about 20 jaar later en de best eigenlijk nog immer actief. Ja. Als adviseur of als mediator of als... Dat zijn allemaal nog uitvloeisels uit die notarischap. Of? Ja, ik ga net van geraniums. Ja. Dus ik wil het te doen. Hè. Ik wil net wakker worden, s morgens en het weten wat ik moet doen. Toen had ik dus mediation opleiding ook nog gevolgd. En adviseurschap, ja. En ja, ik had het behoorlijk druk. Ja, dat wil ik zeggen, want ik had nog alle indruk dat de agenda behoorlijk gevuld is. Hè. Absoluut, ja. Gelukkig. En dat bevalt ik nog immer. En daar had zo nog de energievuur en de... Ja, ik had een eigenschap. Ik kan het neerzalen. Ja. Vergon eens even naar muziek luisteren. En ik stond er net van te kijken dat ze gaat van Nico Ploem wil huren. Maar wat voor juist dit liedje, Dreumerij? Duizend troten en violen. Ja. Duizend klanken en harmonie. Het is zich op het lief geschreven. Dat vind ik echt, ja. Klanken, muziek, harmonie, samenwerken. Ja. Nico Ploem, Dreumerij. Duizend troten en violen, duizend stemmen in harmonie, die daar spelen en daar zingen, mijn
zwarte wolken door het land van fantasie. Waar ik ving besser leven met een levensmelodie. Waar ik ving besser leven met een levensmelodie. Verhandeld over het werk gehad, maar dat is natuurlijk ook heel bekend over Durg, die werk voor de gemeenschap, de verenigingen, het vrijwilligerswerk, noem het maar, wie ze het wil hebben. Verhandelen al even over de vastelovend gaat. Maar nog veel prominenter is eigenlijk de muziek in die leven inderdaad. Hè. En dat is al heel erg jong begonnen, want ik ga een knipsel gezien van jeugdkorps Hols. Wat in 1954 een concours in Heerlen wint. En voor jeugdbands in de Willemsstraat heel groot opgezet toen door de scouting of zoiets, hoe dat toen. En ja, er waren weer enige buitenlandse deelnemers. De rest was allemaal van Heerlen. Maar we hadden eigenlijk toen alle prijzen weggehaald. Oké. Dus, en toen een beste thermometer, beste houding, weet ik wat. En, muziek, marcheren. Toen word je dat jeugdkorps had ik op 11-jarige leeftijd opgericht. Dus in de wijk, in de parochie Hols. Die grens dus meteen naar Alduc. En dat was een complete vriendengroep geworden. Ja. En er was een niet-spelende bestuurslid, voorzitter. Ik ben dus niet muzikaal aangelegd. Maar er was wel heel veel belangstelling of liefde voor de muziek. Blijkbaar wel, ja. Want daar was natuurlijk decennia best een vuurman geweest van het WMC. Maar het was natuurlijk ook... ik zou maar in een kerk opsteden minder van muziek af kan wie mij. Ja, dat moet meteen komen. ja. Maar dat had in mijn ogen ook enig voordeel gehad. Dat had ik ook later wel gehoord en gemerkt. Van, ik word net beïnvloed door de muziekklank of weet ik wat, maar het ging me om het peilen van het geheel. Het gebeuren, het organiseren, het waarmaken, het realiseren. En dat is het wat ik eigenlijk al van jongs af aan zo dat erin. Enig had dat gerealiseerd. Dat merk je wel. Ja, met dat jeugdkorps Hols. Dat had ik dus ook de nudige jaren gedaan. Ja. Maar, want dat was natuurlijk tijdens zijn regering, noem het maar even zo, dat WMC is natuurlijk enorm uitgegroeid. Hè? Tot zo groot dat het nu eigenlijk een beetje gesnoeid moet worden. Hè? Omdat het een beetje boven de kop groeit, of wie handig dat? Ja, dat was het hele verenigingsleven ook. Het harmonie en zangkoren en weet ik wat allemaal van. De commercialisering is natuurlijk een heel moeilijk punt. En dat is voor dingen die vroeger door vrijwilligers gedaan worden en georganiseerd worden en op de poten gezet moet werden. Ja, dat vindt de vrijwilligers niet meer tegenwoordig. Het groeit, maar op een gegeven moment is het te veel natuurlijk. Maar ik ben in 71 ben ik bij het bestuur van het WMC gekomen, weet ik. Ik ben in 74 voorzitter geworden, opvolger de Frans Dromen. Voor mijnwerkersvak, voorman. En in 78 kwam bij WMC als voorzitter. Maar dat is niet ook een erebaantje, want ze zegt, nou, daar hadden ze af en toe een steuntje, moesten ze even ergens naartoe. Dus dat betekent wel heel erg veel, toch? Dat is heel erg arbeidsintensief. Ja, dat geloof ik. En niet alleen maar het jaar dat WMC is, maar dat 4 jaar lang een stuk. Ja. Eigenlijk 4 jaar lang. Van eenmaal, van toen in 78 het eerste WMC was, toen was het probleem, bleek het altijd te zien van radio, tv, reportages, moet maar voor het WMC samen met het wereldkampioenschap voetballen. Of Europees kampioenschap. En met gemeenteraadsverkiezingen.
En dat wordt eigenlijk wordt het WMC gebruikt ook voor de politiek om stemmen te trekken. En toen hadden we toen een overleg met het gemeentebestuur. Had ik toen met Toon Kruijsen samen, de secretaris, onlangs overleden. Ja. Dus van 78, van de periode van 4 jaar, eenmaal verkort naar 3 jaar. Ja. Dus 81 en toen aan 5 jaar. Ja. Maar dan was ze dus in het jaar van het WMC en dat was voor mij dan eigenlijk een vaste prik, want ik woon tussen notaris, toen weeg notaris Hoed dan. Dan moet ik gidderdag, behalve zondags, dat doe ik nu. Maar dan op kantoor zat geregeld van Vero moeten ze alles veilig gaan voor mij. Dan teken ik alles wat ik moet tekenen nog. En dan ga ik naar het WMC-kantoor met Kruijs of met het personeelsleden. Ja. Dan tot 9, 10 uur 's avonds. Dat wordt dagelijks. Hè. Ja, het werken wordt. Ja. En dat was niets voor niks. Niet voor tegen betaling. Hoor. Nee. Het kost je meer geld. Nee. Het is gegroeid en gegroeid. Afgelopen keer is er veel stress over financiële toestanden geweest natuurlijk. De gezet schreef regelmatig nog erover. Verstond over weer een WMC. Ja. Gaat het lukken? Gaat het goed komen? Er is een programma gepresenteerd. En we maken deelprogramma's, voorprogramma's hebben ze ook. Er is godzijdank uit kijk, WMC in mijn dingen waar een van mijn doelstellingen was voor mij eigenlijk het WMC wordt een volksfeest. Ja? Het WMC wordt gedragen door de bevolking. Het is begonnen met de huisvesting van de muzikanten bij particulieren. Dat is ook allemaal professionele geworden, want de meeste korpsen, vooral de buitenlandse korpsen, die komen om prijs te winnen. Ja? En die willen dus dan die gaan niet meer bij particulieren slopen. Hè. Die boeken zich of Rolduc of andere lokale gelegenheden om te kunnen repeteren en dan zo vlug mogelijk weg. Dus de vreemde muzikanten op straat, dat wat vroeger de charme was, dat is door de tijd in het voet gevallen. Door hadden we dus wel gekregen dat had ik dus in die periode ook de nevenevenementen van het WMC had ik dus opgericht samen met een aantal andere bestuursleden. Dat er dus activiteiten worden tijdens het WMC en dan wordt dat gekoppeld ook aan de activiteiten of de Mazda-showwedstrijd bijvoorbeeld. Dus met een Samsung dus de Mazda-showwedstrijd afgelopen worden, daar komen de deelnemers vaak naar de markt op om dus ontvangen te worden bij het gemeentebestuur en door ons toch een bevolkingsfeest van. En dat is jammer genoeg laatste keren, het is enorm geweest, heel druk. Met zo'n kerkruisvervolgens van bijvoorbeeld het WMC wordt klasse. Maar er wordt geen gelegenheid voor die korpsen door te komen. Dat ging niet meer. En dat vond ik jammer. Maar ze willen het geloof ik wel weer een beetje terug. Het gaat wel. Het is nu dus een groep jongeren. Die hadden het gewoon op zich genomen. En de contract gesloten met het WMC en met de medewerker van de gemeente ook. Om de organisatie van het buitengebeuren, buiten op de markt, terug te brengen. En dan samen met de horecagelegenheden op de markt. Maar dan zou ook de gelegenheid wel komen voor die korps, zodat die wel door het volk bekeken moeten werden. Ja. Nou ja, laten we hopen dat het allemaal op zijn puurtjes terecht kunt, want ook hele neren die komt heel graag naar het WMC. Dus, het is de professionalisering is natuurlijk dat een hele strebende richting getrokken. Dat is 4 jaar geleden. Is dat jammer. Is dat, door de toenmalige besturen zijn er wel grote fouten gemaakt. En daar is een impasse ontstaan. Maar ja. Hopelijk kunnen we dat goed. Over een paar maanden weten we het. Hè. Ja. En misschien om even nog met het feestelijkers af te sluiten, de schutterij. Dat is ook een andere passie van dich. Dat is ook koning, keizer, admiraal, alles geweer. En ook waarschijnlijk organisator.
Nou, laat ik zo zeggen, ik ben 67 getrouwd en had voor Heilig gewoond. Ik ben in 69 nog kerk getrokken wel. En toen, binnen een paar maanden, heb ik op een weekend opeens verzoek van de delegatie van het bestuur van de carnavalsverein. Die kwam vragen of ik bij de carnavalsverein wilde komen. En vervolgens doe ik van de broederschap Sint Sebastianus. De 400-jarig, meer dan 400-jarig bestaan dingen. En toen kwam ik nog daarna kwam nog een bestuur van een harmonie op dezelfde Samstig. En dan heb ik gezegd, sorry, maar dat lukt me niet. Ja, ja. En toen ben dus in 71, in 70 ben ik lid van de Raad van 11 geworden. In januari 71 ben ik opgenomen aan de broederschap Sint Sebastianus. Ben door in 73, ik word door een van de jongste leden. Vroeger wordt ze er opgenomen, maar ik word 27 jaar. 27 jaar word ik al. En toen had ik eerst mal nog 3 jaar eerst mal kollegechosen. Toen had ik het jaar erop, ja, lukte het me niet, maar het jaar erop lukte het wel. En het jaar erop lukte het ook wel, maar het jaar erop goed ik dus. Als 33-jarige word ik, 34-jarige word ik keizer. Ja, ja. En het wordt de eerste keizer na 1912. Oké. De laatste keizer was van 1912. En voor alle duidelijkheid, handboog is dit, hè? Kruisboog. Kruisboog, Kruisboog, sorry. Kruisboog. Maar het is in ieder geval niet met kugel, dus niet... Nee, met kruisboog, met echt zwaar kruisboog, die met houten pijlen, die wel verzwaard zijn, met een huls. Maar ja, goed, want de borg van mij, dat is een ouderwetse borg nog, dat moet zo echt zwaar op de ringen. Dan hadden ze mij berekend dat ze dus want de pijl afgeeft, gaat in 1200 kilo weg. Dus het is echt in de shower. Ja. Oké. Nou Bert, chic dat ze aan ons programmaatje had met willen doen. Versleten af met de Elske. Een toaster met en natuurlijk 10 boodschap voor de Luheem. Oké. Zo'n tijd. Ja, dat moet vanwege... Eerste spreuk. Nou, ik hoop dat het huidige bestuur van het WMC de kerkruiter nu niet zal teleurstellen. En dat het met goed weer, maar ook met alle inzet en ook met medewerking van veel nu toch een geslaagd WMC en het kerkruim een geslaagd WMC op de lijst kan bijschrijven. Ja, vergunnen het kerkruim van harte. Ja. Santé. Angerkier bij Moelen met Pelt. Onbevangenheid van kinderen, blijheid van kinderen. Ja. Dat heeft me altijd goed gedaan. Ik heb altijd heel veel met mijn leerlingen gepraat. Ik vond dikker praten met elkaar vond ik dikker belangrijker als alleen maar rekenen en taal.